Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Wij hebben een nieuw YouTube-account, en we gaan video's maken over Pokémon kaarten en nog van allemaal andere dingen. En we gaan beginnen met onze selectie. Nou, de eerste Pokémon kaart is een grote kaart. Het is een Komo-O GX. We zijn er zelf echt heel blij mee, maar we hebben deze dus gekocht uit een pak van €25 en dan krijg je deze kaart. Maar hij is wel promo en ja, dat is dus wel het jammer. Oké, volgende kaart. We hebben ook nog 3 GX'en en EX'en die best wel cool zijn, vinden wij. De Indrio 3 GX, een Dragonite EX en een Mega Slowbro EX. Yes. En we hebben zelf ook nog een boekje, die is van mij. En daar zitten al mijn goede kaarten in. En dat zijn Full Art Trainers. Het zijn Full Art EX'en en GX. En dit zijn mijn GX'en. En ik heb hier ook nog kaarten. En ik heb ook nog trainers. Ja, niet heel zeldzaam, maar ik vind ze altijd wel leuk. En deze zijn gewoon een van mijn. Deze kaart is super bijzonder. Want kijk even als je de achterkant hebt. Dit. Dit is dus Chinees of zo. En als jullie het weten wat het is, laat het even weten in de reacties hieronder. En dat zou chill zijn. En we hebben ook nog een Full Art Energy. En een, een trainer van de Prismum serie. En die hebben we zelf gepakt. En daar zijn we heel blij mee. Oké, dan gaan we nu door naar de energies. Dit is de eerste energy. Een tweede energy. Een derde energy. Een groene energy. Nog een groene energy. Nog een groene energy. Een gele energy. Een grijze energy. Nog een grijze energy. Een gele energy. Een gewone dubbel kleurloze energy. Nog één. Een Unti energy met 3 soorten. Nog een super vet energy vind ik zelf. Nog zo één. En hier komt die. Deze is zo vet. Ik vind deze energy echt een van de vetste energies ever. Ja, ik vind hem ook heel vet. Maar waar ik zelf echt het blijste mee ben, zijn de Rainbow Rares die we hebben. Ja, dit zijn dus de Rainbow Rares. En we hebben er 2. En we hebben ze gewoon via internet bij Marktplaats besteld. En ze zijn echt zo vet. Dit is Vikavolt. Ik vind hem zelf wel vet. Daarom heb ik hem ook gekocht. En daarna, een tijdje later, heb ik er nog een gekocht. En dat was Marshadow. En ik vind hem gewoon zo vet. Omdat hij, ja, het is gewoon een soort van spookje. En ik hou van spookjes. Dus ik ben hier echt heel blij mee. Oké. Ik pak nog even een ander boek met een paar vette dingen die ik ook nog wil laten zien. Namelijk deze. Dat is een Alolan Ninetales. Als jullie goed hebben opgelet. Als jullie goed hebben opgelet. Hebben jullie in het boekje. Hadden jullie hem ook in de full art versie gezien. Ja. Deze heeft Boas. Voor zijn verjaardag heb ik een pakketje gekocht. En daar zat deze in. En dat was de eerste GX die hij had gepakt. Dus dat was wel even een perfecte moment. Ja, en ik kreeg ook nog een pakketje van mijn moeder. En daar zat deze in. En toen, ja, vond ik echt heel leuk. Ik heb ook nog 1 brief die ik eventueel nog wel kan laten zien. Omdat die redelijk hoog is. Dus ja, dat is deze. Hij is gewoon 190. En het is een briek. Hij is niet heel zeldzaam volgens mij. Maar ik vind hem wel gewoon vet. Oké, dan wil ik ook nog even deze laten zien. Deze kaart is 110 en doet 170 damage. Dat vind ik echt
Zoveel? Ja, ik ook. Maar ik heb nog een kaart. Die is 70 HP. 70. En die doet 190 damage. Dat is deze. Die heb ik ook gepakt samen met de Alolan Ninetales No Full Art. Daar zat deze ook in. Daar. En ik heb nog een Charizard die ik ook nog even kan laten zien. Een Charizard Honorair. En ja, deze vond ik gewoon vet uitzien. En ik heb nog twee redelijk vette trainers die ik ook nog even los kan laten zien. Deze. En deze. Oké, dat waren volgens mij de bijzondere kaarten van ons. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken. En dan zie ik jullie later. Ciao!